Hoe ver ben je met het Hazesconcert? Daar zijn we een heel eind mee. Sterker nog, we hebben daar al plannen voor gemaakt. We hebben al met diverse mensen gesproken en ook mensen die wat met André Hazes hebben. Dus we zijn daar een heel eind mee. Maar we hebben nog een jaar, hè? Nou, ik kan bijvoorbeeld Jacques Herp noemen, die ook samen met mij een duet heb gedaan. Het maakt me niets meer uit. Ook een nummer van André Hazes. Nou ja, natuurlijk kan Henny Thijssen, mijn kleine zigeunertje, ook niet ontbreken. Dus die spreek ik binnenkort. En nou ja, die is altijd enthousiast. Samen met Kobus zullen die ook op het concert zijn. Ja, 5 vrienden is de volgende plaat. Nee, we zijn van 4 vrienden naar een heleboel vrienden gegaan. En ik ben samen met Martin druk bezig voor een nieuwe single. Sterker nog, we hebben al een klein voorzetje. De orkestband, of zeg maar de demoband, die wordt nu gemaakt. En ik hoop dat het net zo aanslaat als 4 vrienden. Zit wel in dezelfde genre. Ja, nou gaan wij richting België, want daar zit ook een hele mooie plaat die we ontdekt hebben. Die een beetje in die vorm past. En Kerkstraat Centrum, waar origineel de plaat van was... Die heeft een heel album gemaakt, maar er zit niets tussen wat op 4 vrienden lijkt. Wel heel leuk, allemaal theaternummers, maar niet iets in de genre wat ik zoek eigenlijk. Dan ben ik een artiest tegengekomen die volgens zijn eigen zeggen enorm ondergewaardeerd is. Daar, en het is niet Eddie, maar het is een artiest die ook al, geloof ik, al meer dan 50 jaar zingt. Dus, en daar heb ik een heel mooi nummer van gevonden. Dat is Bobby Prins. Bobby Prins is een artiest uit België die het heel leuk doet, vind ik. En ook een paar mooie platen heeft gemaakt. En ik denk zeker de single die wij hier gehoord hebben van hem, dat het een hele leuke plaat kan worden. Nou, deze plaat ben ik eigenlijk heel weinig tegengekomen op YouTube, op wat voor kanalen dan ook. Dus ik denk dat het voor de Nederlandse markt een leuke plaat is. We houden dezelfde titel en we laten de eer aan degene die de tekst dan heeft geschreven. En we zullen hem ook zeker benoemen. Maar als ik dat ga zeggen, dan heb ik de plaat verraden. Dat doe ik niet.